Goedemorgen, beste mensen. Welkom op de locatiekeuring hier te Mierlo. We zijn te gast in de stal SD Stables. We gaan vandaag hier de keuringen verzorgen. We hebben ongeveer een 30-tal paarden ter keuring. We starten met de hengsten. Samen met mijn collega's Johan van der Velde en Astereen gaan we hier de paarden keuren. Dus veel kijkplezier en we gaan starten. Die andere net in. Oh, sorry. Had ik direct op geleerd moet komen?
Dinsdag gaat je naar Engeland toe. Oké, paard nummer 28. Paard dat heel goed in het rastype staat. Mooi edel hoofdje erop heeft. Ook een mooie verticale hals. Voldoende lengte erin. In de bouw heeft hij een goede bovenlijn. Mocht in de totaliteit iets meer lang gelijnd zijn. Hij mocht er wat meer kruislengte hebben. Schouder is ook iets stijl gelegen, maar heeft wel een goede bovenlijn. Beenwerk heeft veel hardheid, dus voldoende rechtgesteld. De stap heeft hij een goede ruimte. En een voldoende tak erin. Mocht erbij nog iets meer souplesse tonen. In de draf heeft hij ook goede ruimte. Blijft een beetje op de voorhand. Mocht daarbij nog iets meer dragend achterbeen tonen. Maar gezien zijn goede rastype en voldoende beweging wordt het paard vandaag ster verklaard. Rijtje, waar gaat hij heen? Waar gaat hij heen? Hoezo? Jan, hij gaat naar Engeland toe deze. Hij gaat naar... Ja, ze zitten kijken als het goed is. Kan iemand ook even naar de kantine lopen voor de lintjes? Die staan er nog. Hij gaat naar Engeland op dinsdag. Jantje. Maar jij moet keuren. Mag wel even een foto maken? Ik denk een stuk of niet? Of... Ja, die zijn te halen. Oh, nee, dat is goed. Dat is goed. Rustig aan. Rustig aan. Mensen gaan hem opgegeven voor de keuring. Gewoon nog testen of de keuring is. Volgende week een bal en... Ja.
Paard nummer 29. Paard dat voldoende rastype heeft. Een goede lange hals. Ook voldoende verticaal geplaatst. Het hoofd is voldoende sprekend. Ietsjes lang. In de bouw hadden we hem graag iets sterker gezien. En de bovenlijn is wel voldoende lang gelijnd. Ook ietsje fractie neerwaarts. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Kon daarbij een iets meer royalere hoeven hebben. Hij is ook vrij steil gekoot. De stap blijft hij toch wel wat kort.
moet je meer lengte maken en meer kracht tonen. In een draf heeft hij ook een iets hoger ritme. Missen we daar toch wel wat de balans en de souplesse. Vandaag geen ster.
Paard nummer 30. Paard dat goed in het rastype staat. Royale voorhand heeft, lange hals, ook voldoende sprekend hoofd. Paard is ook in de bouw lang gelijnd. We missen wel de bespiering in de bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende hardheid, is wel vrij gehoekt in het achterbeen. Voorbeen is voldoende rechtgesteld, wel week gekoot. De stap, in het begin was hij heel druk. Nu na het draven hebben we hem nog eens laten stappen. Kreeg hij wel voldoende ruimte en tact, maar mist daar ook bij een beetje de kracht. In een draf heeft hij voldoende mooie ruime passen, gaat hij ook voldoende opwaarts. Maar mocht daarbij nog iets meer kracht ontwikkelen. Dit paard, gezien zijn beenwerk en stap, is toch de beperkende factor en vandaag geen ster.
Paard nummer 31. Paard dat voldoende rastype heeft. Heeft een hele lange hals. Staat er ook verticaal op. Het hoofd is voldoende sprekend. In de bouw heeft hij een goede romprichting. Is ook hoogbenig. We missen toch op dit moment de bespiering in de bovenlijn. En ook in de aansluitingen kon die sterker zijn. Beenwerk heeft een goede hardheid. Hij is zowel gehoekt in het achterbeen. Voorbeenstand is voldoende correct. Hij mocht iets royaler zijn in de hoeven. De stap blijft een beetje kort. Mocht hij daarbij iets meer souplesse en iets meer ruimte tonen. Wel voldoende takt erin. En een draf heeft hij ook voldoende ruimte. Maar missen we toch de kracht en de gedragenheid. Mocht er ook bij meer ruimte maken in de pas. Ik denk dat dit paard er nog even iets sterker moet ingroeien. Op dit moment mist hij nog de bespiering en de kracht. Dus vandaag ook geen ster.
Oké, we zijn met de hengstveulens gestart. Eén deelname, nummer 1. Een veulentje dat een edel hoofdje heeft. Mooi klein edel hoofdje erop. En de hals is je wel wat zwaar. Mocht er ook wat meer lengte in hebben. En de bouw voldoende evenredig gebouwd. Mocht er bij een totaliteit iets meer rekkend lijf hebben. Voldoende, mocht iets sterker in de rug zijn. Beenwerk heeft een goede hardheid. Ook verder voldoende correct gesteld. De stap is ruim en vlot. De draf heeft ook wel goede ruimte, maar mist je op het moment nog een beetje de kracht. En mocht hij iets meer spronggebruik tonen, tot totaliteit krijgt hij vandaag een tweede premie, gezien zijn goede stap.
rubriek 2, de merrieveulens. Dat is 1 deelname, nummer 2. Veulen dat goed in het rastype staat, een lange hals, ook wel verticaal geplaatst, heeft iets onderhals. Hoofd is voldoende sprekend, in de bouw is hij hoogbenig. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd, hij kon ook wat sterker zijn in bovenlijn. Beenwerk heeft goede hardheid, hij is lang gekoot, maar daar ook iets week in. De stap is voldoende ruim en taktmatig, ook met voldoende kracht. In de draf maakt hij veel houding, heeft hij ook ruime passen, voldoende souplesse. Blijft een beetje neerwaarts en mocht daar bij het achterbeen nog iets mooier onder het lichaam plaatsen. Voldoende beweging, goed rastype. Krijgt vandaag een tweede premie. Voor de eerste premie moet hij eigenlijk toch iets correcter zijn in de bouw. Davy, hij moet komen. Met een paard. Alle vullen boeken. Ja. Bij de opname. Ja, die andere hebben wij niet zelf bij. Dus. Ja, nee. We hebben een ringmeester. Die moet dan laten doen. Die was een Belg of? Hè? Waar was die even een Belg? Oh. Ja, waar die andere bleef waarschijnlijk. Hij stond er wel eens goed. Oh. Alleen die twee, hè? Ja.
Oké, rubriek 5, de 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Nummer 4 hebben we daarvoor gekeurd, die komt terug voor premiering. Dit paard nummer 5, paard dat voldoende rastype heeft, mocht iets sprekender hoofd hebben, ietsjes lang. De hals heeft goede lengte, staat er mooi op. Iets zware hoofd-halsverbinding. Het paard heeft een goede romprichting. Het schouder is iets steil. Ook de ruglendenpartij is strak. Het paard heeft een goede kruisligging. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Is wel heel week gekoord. De stap, daar missen we toch de tact en de souplesse. En de draf maakt hij een goede houding. Heeft hij voldoende ruimte. Hadden we graag ook iets meer balans en iets meer souplesse gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Daar moet het kwaliteit stap en beenwerk toch iets hoger zijn voor een premie te krijgen. We hebben paard nummer 4 terug voor premiering. Een paard dat goed in het rastype staat. Een lange verticale hals, ook een mooi sprekend hoofd. We hadden daar graag iets meer neklengte gezien. In de bouw een goede schouderligging. We hadden hem graag sterker gezien in de rug. Hij is een beetje week. Het kruis heeft voldoende lengte. Ook, qua ligging is het voldoende. Beenwerk heeft een goede hardheid. Is ook correct gesteld. Paard stapt heel goed. Een goede tak erin, veel ruimte. Mooi door het lichaam. En een draf heeft hij voldoende kracht. Maakt hij ook wel wat houding. Hadden we graag iets meer over de rug gezien. Dat hij iets meer in balans kwam. Maar gezien zijn goede type en harde beenwerk en een goede stap wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie.
Bergen Veulenboekmerks voor opname. Paard nummer 7 in de baan. Een paard met veel statuur. Een royale voorhand, ook een sprekend hoofd. Mocht erbij iets meer neklengte hebben. In de bouw is hij lang gelijnd. Goede schouderpartij. Hij is wat lang in de midden. Kruis heeft voldoende lengte, ook een goede ligging. Beenwerk kon iets meer hardheid hebben. Hij is wat hier en daar wat galletjes. Kon nog iets, hij is ietsjes week gekoord. De stap is hij een beetje afgepast. Heeft hij voldoende kracht, maar we willen toch wat meer tact en meer door het lichaam, meer souplesse zien. Ook in de draf zien we dat terug. Mist hij een beetje de ruime passen en het dragende achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Paard nummer 9. Paard dat voldoende rastype heeft. De hals is goed geplaatst. Ietsjes onderhals. Hoofd is voldoende sprekend. Ook voldoende behang. In de bouw heeft hij een goede schouderpartij. Rug is voldoende sterk. Het kruis is wel hellend. Mocht ook wel meer lengte hebben. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Is ietsjes van achter week gekoot. Ook van voor iets stijl gekoot. Kon erbij ook iets correcter in de voorbenen. De stap heeft hij wel ruimte, maar mist daarbij de kracht. En het goede ritme. De draf zien we een beetje hetzelfde. Dan blijft hij een beetje op een voorhand. Mist hij het dragende achterbeen. Heeft hij niet altijd de goede cadans. Dit paard wordt vandaag opgenomen in stamboek.
Oké, de driejarige, rubriek 6a. We hebben hier 3 paarden terug voor premiering. We beginnen met nummer 10. Ja, sorry. Beginnen met nummer 10. Paard dat goed in het rastype staat. Voldoende sprekend hoofd. Een hals wel verticaal, ietsje zware hals. Een bouw, een sterke bovenlijn heeft. Ook voldoende lange lijn. We hadden graag iets meer lengte in het voorbeen gezien. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Is iets week gekoot. De stap is ruim. Ook voldoende takt erin. Mocht daarbij iets meer kracht tonen. En een draf heeft hij over de benen ook goede ruime passen. Een beetje actie in de benen. Maar mocht daarbij meer lichaamsgebruik hebben. Meer souplesse. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met derde premie. Dan hebben we paard nummer 6. Paard met veel rasuitstraling, een luxe opdruk, mooi edel hoofdje erop, goed gevormde hals, ook correct gebouwd, evenredig gebouwd, goede bovenlijnen, goede romprichting. Beenwerk had voldoende hardheid, hij kon correcter in de voorbenen. In de stap heeft hij goede ruimte, goede takt, mocht daarbij iets meer souplesse tonen. In een draf mist hij toch het dragende achterbeen, blijft hij een beetje op de voorhand en mocht hij meer kracht tonen. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek met derde premie. Voor een hoge waardering moet de kwaliteit beenwerk en draf beter zijn. Dan hebben we paard nummer 8. Een paard dat goed in het rastype staat. Een goed gevormde hals heeft. Voldoende sprekend hoofd. Ook correct gebouwd. Goede romprichtingen. Goede bovenlijn. Mooi evenredig gebouwd. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Ook voldoende hardheid. Een paard dat goed stapt. Mooi vlot door het lichaam. Mocht daarbij misschien iets meer activiteit tonen. Een draf heeft hij ook voldoende ruimte en een goede houding. Is ietsjes traag in het achterbeen, maar wel voldoende balans erin. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster verklaard met een tweede premie.
Paard nummer 14. Een paard met heel veel rasuitstraling. Mooi edel hoofdje erop. Ook een lange, goed gevormde hals. Mooi in het front. En de bouw, goed gelegen schouder. De rug is voldoende sterk. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd. Beenwerk, voorbenen voldoende correct gesteld. De achterbeen is iets recht. Mocht ook wat meer hardheid tonen. De stap is die kort. Heeft hij af en toe toch wat moeite met de takt. Ook in de draf zien we dit terug. Dan mist hij de balans. Heeft hij moeite voor de goede cadans te houden. Blijft hij te veel op de voorhand. Zien ze een goede type wordt het paard opgenomen in het stamboek.
gebouw heeft lengte in het lichaam, ook die breedte gebouwd. Beenwerk heeft voldoende hardheid, snap is voldoende tak en de ruimte, of we bij iets meer fles hebben. Een paar braaf, wel makkelijk, mooi op eigen benen, kan makkelijk schakelen. Geen snelheid nodig, blijft mooi in balans daardoor. Een paar wordt vandaag opgenomen met standhoek, sterk, tweede training.
Oké, rubriek 6C. De paard nummer 17 in de baan. Paard dat iets rijker in het rastype mocht zijn. Voldoende sprekend hoofd. De hals heeft wel voldoende lengte, maar mocht meer verticaal geplaatst hebben. Met meer kap, voldoende behang erop. En de bouw een goede romprichting, voldoende evenredig gebouwd. Hij mist de sierlijke belijn een beetje. Ook wat hellend in het kruisbeenwerk. Heeft voldoende hardheid. Hij is wat smal in de hoefjes. Wel voldoende correct gesteld. De stap heeft hij wel voldoende tact, maar mist toch een beetje de kracht en de lossigheid in het lijf. Dat zien we ook een beetje terug in de draf. Heeft wel voldoende tact, maar missen daar de souplesse en de gedragenheid. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Oké, onze laatste groep 3-jarige Vulleboekmerries. We hebben 3 paarden terug voor primering. We beginnen met nummer 16. Paard dat goed in het rastype staat, royale voorhand heeft. Een goed gevormde hals, iets is horizontaal. En de bouw goed schouder. De rug hadden we graag iets sterker gezien. Heeft wel een goede kruisligging met een goede lengte erin. Beenwerk kon iets correcter in de voorbenen. Mocht ook iets meer hardheid hebben in het achterbeen. Hij stapt wel ruim met voldoende lichaamsgebruik. Ook in een draf heeft hij wel ruimte. Maar hadden we graag iets meer een balans. Iets meer over de rug zien lopen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in stamboek met derde premie. Voor een hoge waardering moeten we toch iets correcter bouw- en beenwerk zien. Dan hebben we paard nummer 18. Dat is een moderne, langgelijnde merrie. Ook mooi hoogbenig, goede romprichting in. Dat voldoende rastype uitstraling heeft. Ook hard in het beenwerk. Fractie gehoekt in het achterbeen. In de stap moest het paard even tot ontspanning komen. Dan heeft hij wel voldoende ruimte en tact. Hij is vrij snel afgeleid, een beetje druk. In een draf maakt hij mooie ruime passen, gaat hij mooi opwaarts. Hadden we graag nog iets meer over de rug zien komen. En het nekje een beetje afknikt. Maar totaliteit wordt het paard vandaag opgenomen. Stamboek ster met een tweede premie. Dan hebben we paard nummer 15. Dat is een jeugdige merrie. Die correct gebouwd is, mooi evenredig gebouwd. Ook voldoende sterk in de bovenlijn. Ook goed in het rastype staat. Mocht hij iets meer neklengte hebben, maar een helder hoofdje erop heeft. Beenwerk heeft goede hardheid. Ook voldoende correct gesteld. Het paard, als hij zich ontspant, stapt hij makkelijk met een goede tact en voldoende ruimte. In een draf maakt hij ook goede ruimte, heeft hij voldoende balans. Mocht hij iets makkelijker in het schakelend vermogen, iets meer balans tonen. Maar overal wordt het paard opgenomen. Stamboek ster met een tweede premie.
Rubriek 7, de nummer 20 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, goed gevormde hals, iets een lang hoofd. In de bouw is hij lang gelijnd, goed schouder, voldoende sterke rug. Het kruis is wel wat kort. Beenwerk heeft voldoende hardheid, is fractie week gekoord. De stap is toch een beetje beperkt, blijft hij kort, moet hij meer ruimte maken, iets meer souplesse tonen. En dat zien we een beetje ook terug in een draf, heeft hij wel voldoende ruimte, maar hij moet meer reizen naar voorhand, blijft een beetje op voorhand, een beetje duwend. Mooie sterke merrie, maar de beweging vandaag onvoldoende voor geprimeerd te worden.
Rubriek 7, de stamboekmerries voor graadverhoging. We hebben hier 5 paarden terug voor premiering. We beginnen met nummer 19. Deze paard is 20 jaar oud. Ziet er nog voor zijn leeftijd heel helder uit. Een mooi helder hoofdje erop, helder oog. In de bouw hadden we graag iets langer gelijnd gezien, maar gezien zijn leeftijd heeft hij nog voldoende bovenlijn erin. Beenwerk zit al een beetje slijt op, maar hij stapt toch nog voldoende ruimte en makkelijk. Ook in een draf maakt hij toch wel wat houding, heeft hij een beetje voldoende lichtvoetigheid. Dat wouden we toch nog waarderen met een premie, dus dit paard krijgt vandaag een derde premie. Dan hebben we paard nummer 25. Paard dat voldoende rastype heeft, ietsjes lang hoofd. De hals is voldoende gevormd, maar wel wat zwaar. Een correcte bouw, goede sterke bovenlijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ietsjes grof. Is wel gehoekt in het achterbeen. Paard stapt actief met voldoende souplesse en ruimte. In een draf hadden we graag iets meer zijn reizen naar voorhand. Mist hij toch een beetje dragende achterbeen. Maar gezien zijn goede bouw en voldoende stap wordt dit paard vandaag ook gepremeerd met een derde premie. Dan hebben we nummer 23. Dat is een heel rassige merrie. Mooie royale voorhand, mooi gevormde hals erop, ook edel hoofdje. En de bouw evenredig gebouwd. We missen wel de sterke bovenlijn, hij is iets week in de rug. Het beenwerk is correct gesteld, ook een goede hardheid. Paard was individueel een beetje druk en gespannen, maar nu ook in de groep krijgt hij toch een beetje de ontspanning in de stap. Gaat hij krachtig en voldoende ruim stappen. In een draf had hij veel houding en goede actie in de benen. Mocht er het achterbeen nog iets meer onder zetten, maar totaliteit wordt het paard vandaag beloond met een tweede premie en daardoor sterk. Dan hebben we paard nummer 24. Is een langgelijnde merrie, ook sterk gebouwd. Dit goed in het ras staat, een lange hals erop, het hoofdje is ook iets lang. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, de stap is krachtig en actief. Mocht erbij iets meer souplesse tonen. In een draf blijft ze een beetje op een voorhand. We willen ze toch graag iets meer dat ze de schoft erin drukt. Heeft wel voldoende vermogen. Paard heeft ook een voldoende IBOP gelopen met stap 8 en draf 6. Dat hebben we ook positief meegenomen. Dit paard wordt ook vandaag ster verklaard met een tweede premie. Op kop hebben we geplaatst nummer 21. Dat is een hele rassige merrie. Mooie royale voorhand, een luxe opdruk, ook correct gebouwd. Beenwerk heeft voldoende hardheid, ook voldoende rechtgesteld. Paard stapte ruim met voldoende activiteit in. In de draf hadden ze graag iets meer van de vloer zien komen, iets meer in balans zien komen. Maar heeft ook een hele positieve IBOP gelopen met 2 x 7,5. Voor zijn stap en de draf, dat hebben we ook meegenomen. Dit paard wordt ook gewaardeerd met een tweede premie en ster verklaard.
Rubriek 12, onze laatste rubriek vandaag. De 3 jaar en oudere vuilenboekruinen. We hebben weer 2 deelnames. Beide zijn terug voor premiering. We beginnen met nummer 27. Een hoogbenig paard. Ook een goede romprichting in. Een rug, een sterke rug. Een bouw, rastype heet die voldoende. Wat ielig in de hals. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Dus zowel iets gehoekt in het achterbeen en iets week gekoot in de voorbenen. Mocht hem totaliteit ook over het lichaam wat meer bespiering hebben. De stap heeft een voldoende tact en ruimte erin, maar mocht er wat meer kracht en souplesse in tonen. Een draf is ook ruim, maar blijft hij toch in het achterbeen een beetje duwend. We hadden graag iets meer draging in gezien. Maar in totaliteit wordt dit vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we nummer 26. Paard dat goed in het rastype staat. Een sprekend hoofdje heeft, ook een goed gevormde hals. Een mooi behang erop. De bouw is hier lang gelijnd. Met een hele goede kruisligging, met veel lengte erin. Het beenwerk heeft hier goede hardheid. Is ietsjes grof. Het stapt taktmatig met veel ruimte. En een voldoende souplesse. Ook in een draf heeft hij ruime passen en een krachtig achterbeen. Dus dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaar met 2e premie. Oké, we zijn aan het einde van de dag gekomen. Felicitaties aan alle deelnemers. Ik hoop dat jullie met plezier naar deze keuring hebben gekeken. Wij hebben in elk geval met veel plezier gekeurd. En tot een volgende keer. Dank u wel.